In 2016 begon het Anne Frankhuis met het vernieuwen van de museale route. Hoe gaat een dergelijke vernieuwing in zijn werk en waarom moest er vernieuwd worden? In deze meerdelige serie volgen we de betrokkenen en krijgen we een kijkje achter de schermen van een van de bekendste musea ter wereld. Today we were presenting two prototypes of the future design, of the future story we're going to tell in the Anne Frank House. And we wanted to see the material and the proportion and the amount of text and how it all looks and how it works. So these panels and the whole design is made like a relief. It's more three-dimensional, but also to make a distinction that it's something new, that it is added to the old historic building. Er is een groot verschil tussen het huidige museum, laten we het zo maar even noemen, en het nieuwe museum. Ik bedoel, natuurlijk het huis blijft hetzelfde en de plek blijft hetzelfde. Maar het huidige museum is echt gericht op ervaring. Eigenlijk gaan we er een beetje van uit dat de bezoekers die binnenkomen het verhaal al wel kennen en komen om dat verhaal te ervaren op de plek waar het zich afspeelde. Voor een deel blijft dat ook zeker zo, want het is, zoals dat zo mooi heet, een lieu de mémoire. Het is een plek van herinnering. En die houden we natuurlijk in ere. Maar we zien tegelijkertijd dat zowel in de tijd als letterlijk de afstand zeg maar steeds toeneemt. Om die twee redenen hebben we gezegd, dan moeten we iets meer geschiedenis ook in het pand brengen. Dus het verhaal ook meer zelf gaan vertellen dan we tot nu toe gedaan hebben. Een voorbeeld daarvan is bijvoorbeeld dit verhaal wat we vertellen. Dit wordt in het huidige museum niet verteld. Dit is het verhaal van de Joodse scholen in Amsterdam tijdens de oorlog. Anne, maar ook Margot, alle Joodse kinderen werden in 1941 verplicht om naar aparte Joodse scholen te gaan. Dat is voor veel van die kinderen natuurlijk een misschien wel bijna traumatische ervaring geweest. Ze werden uit hun bekende omgeving gehaald en moesten naar een aparte nieuwe school. Wat we nu gaan doen is bijvoorbeeld deze foto die iedereen kent, die gaan we laden met een verhaal. Namelijk het verhaal wat erachter zit. Deze foto is genomen op het Joods Lyceum. De school waar Anne verplicht naartoe moest. Er zijn weinig mensen die dat weten. Als je dat verhaal erbij vertelt, dan wordt het zowel voor jongeren, maar natuurlijk ook voor volwassenen veel meer dan gewoon een foto van een kind achter een boek. The original rooms are not furnished now, they are empty, but the visitors want to get an impression about the furnishing in those days. So we show photos, how it looked like, and explain on a small drawing on which floor you are, if you're in the front house or in the back, so as an orientation. The warehouse, how it was furnished, and here you see where you are. The visitors should realize immediately with one glance what is authentic and what is new, what is added, what is the information level. And that's why we chose different material, not from those days, so that they don't get confused. Het is een enorm verhaal, letterlijk een enorm verhaal. Er is heel veel te vertellen en er is heel weinig ruimte. Wat we hebben is een heel klein museum. We hebben een grachtenpand en er gaan 1 miljoen mensen per jaar, meer dan 1 miljoen mensen per jaar doorheen. Dus de luxe van een groot museum, van een Rijksmuseum of een ander groot museum met Van Gogh, verzin het maar, heb je hier niet. Dus je moet in een hele beperkte ruimte, waar de doorstroming van bezoekers ook tamelijk snel is, moet je proberen zoveel mogelijk te vertellen. En dat is ingewikkeld, want je wil graag heel veel vertellen, want het is een hele bijzondere geschiedenis. En je hebt maar zo weinig tijd en zo weinig ruimte om dat te doen. Dus die puzzel, die is hartstikke ingewikkeld.